planning is van vandaag is we willen eigenlijk heel graag alle bewoners die ons al die steun hebben gegeven de afgelopen weken, die willen we bedanken. En we gaan zeg maar, we hebben iedereen een kaart thuis laten bezorgen, maar we gaan nu ook de bezoekers van de laan gaan we ook persoonlijk bedanken met de kaart. En we gaan alle ondernemers langs om ze even nog een hart onder de riem te steken, om ze zeg maar te steunen in deze moeilijke tijd. En ik zag de berichten wat er gebeurde op maandagavond. En daar was ik echt zo van verslacht. Ik dacht, jeetje, weet je, dan ben je als ondernemer, heb je het al zo ontzettend zwaar. En dan wordt ook je winkel nog eens heel mooi in de vernieling geholpen of leeggeroofd. En dat greep me zo aan. Dus ik zei, jongens, weet je, wat er ook gebeurt. Wij gaan ons weekend, dit weekend gaan we koken en bakken, gaan we voor Zuid. Het is misschien geen wereldbedrag, maar het is uit een ongelooflijk goed hart. En het is echt dat ik dacht van, we moeten het uiteindelijk met elkaar doen. En zeker in deze moeilijke tijd. Dus we hebben bij elkaar gekookt. Een bedrag van ruim 5000 euro. Zo, zo. Er zijn allerlei hele leuke initiatieven ontstaan, ook daarna. Eigenlijk zijn we daarna gewoon veel sterker geworden met z'n allen. De ondernemers, met de bewoners, samenwerking onderling. Om de straat weer mooi te maken, weer beter te maken zoals wij hem kennen. We lopen nu naar de Groenhillendijk, waar de meeste ondernemers zijn getroffen naar de rellen. En we gaan kaarten geven aan ondernemers die hier open zijn. Dus we laten hier gewoon eventjes, we nemen hier gewoon even mee. Ik kom een cadeautje brengen. Een Valentijnskaart. Een bedankje namens ons. Voor alle ellende die we hier gehad hebben. Dankjewel. Alsjeblieft. We willen jullie zeg maar onze Valentijnskaart geven. Dat is een kaart om jullie te bedanken dat je overeind bent gebleven, ondanks alle grote ellende. En dat je sterk bent gebleven, dat je hier wil blijven ondernemen. Ja. Complimenten ervoor, dus ik wil je bedanken daarvoor. Ja, dat is wel heel leuk deze, ja. Hey Rita, dus we willen jou zeg maar een Valentijnskaart geven. Oh, dankjewel. Ja. En wat vind je zelf van al deze steun die je krijgt en geeft aan anderen? Ja, het is heel mooi om te zien dat we gewoon met z'n allen gewoon samen sterk zijn en elkaar supporten, weet je, ook in moeilijke tijden. Dat is heel belangrijk en ja, wat kan ik zeggen ervan? Ik zeg gewoon blijf positief en we gaan door. Ik bedoel, slechter dan dit kan het niet worden, dus het wordt alleen maar beter. Daar ben ik wel zeker van, ja. Ja, dat doet je toch, dat doet je hart goed, hè? Dat, dan, realiseer je waar we het met z'n allen voor doen. En dit soort ondernemers had het al moeilijk in verband met corona en dan dit eroverheen. En dan toch die veerkracht hè, en dan die dankbaarheid en dat ze samen willen. Ik ben echt van overtuigd dat het gaat lukken hier. Echt 100%.